Gesproken. Ik had vorig jaar, als ik van het zwembad kwam, altijd jeukende voeten. Echt zo, bij ons, dat zwembad in Hoboken, waar dat we met kinderen gaan doen, dat is zo vies. Je bent nu wel aan het opnemen, jij, hè? Ja. Nou, ik je binnen laten. Wil je hier vannacht? Je hebt in je bed, waar jij verwacht. In mijn buik, het zijn de vlinders die ik ruik. Ik denk alleen nog maar aan jou en ik geef in mijn hoofd. Aan het repeteren voor het COC's van het festival De Voorronde in Limburg op 6 oktober. En daar kan u zelf bij zijn op 6 oktober in Café Rozijn in Maastricht. Tot dan!